Het was vrijdag weer tijd voor de Koningsspelen. Ook op basisschool Koningshof werd fanatiek gespeeld, gedanst en gezond gegeten. Meester Bram geeft uitleg over het belang van de Koningsspelen. Het samen zijn, het spelen, het bewegen, dat vinden wij belangrijk. Gezonde school, daar doen wij mee. We zorgen ook dat kinderen gezond eten, gezonde dingen meenemen voor de lunch. Ja, en dan vind ik dat hoort er wel bij. Kinderen bewegen steeds minder, zeggen ze. Nou, en als ik merk hier, als we buiten zijn, vinden ze gewoon fantastisch. Ja, en als we dat kunnen stimuleren met zoiets, ja, dat vind ik gewoon leuk om te doen. Ja. Ik loop vooral rond en zorg dat alles goed gaat. Mocht ik een keer mee kunnen, doe ik natuurlijk mee. En ja, ik vind het wel heel leuk om te zien hoe kinderen ervan genieten en hoe ze samen bezig zijn met de spellen die groep 8 begeleidt. Dus daar geniet ik eigenlijk nog meer van, ja. Ook wethouder Anna Thiele vindt het belangrijk dat kinderen in beweging blijven. Heel belangrijk. Je ziet dat de laatste jaren sinds dat Willem-Alexander koning is, dat er van de Koningsspelen ook echt zeg maar, een soort sportdag is gemaakt. Met samen ontbijten, samen spellen doen. En je ziet dat op deze manier de kinderen een hele leuke dag ervan maken met veel oranje en rood-wit-blauwe attributen. En het thema dit jaar is water. Ja, water drinken is ontzettend belangrijk. Drink jij ook genoeg water? Ik probeer het wel om naast mijn kopje koffie ook telkens water bij te drinken. Dus, en het is heel belangrijk, daarom hebben we ook de school 2 watertappen cadeau gedaan. Zodat ze de hele dag door water kunnen tappen tijdens de spellen spelen. Om fanatiek te kunnen bewegen hebben de kinderen ook een goed en gezond ontbijt nodig. Zeker, zeker. En ze hebben nu wat brandstof binnen, want ze gaan zo meteen met z'n allen de Passapas doen. Dat is het dansje en het liedje van dit jaar voor de Koningsspelen. En dat gaan ze met de hele school doen en daarna gaan ze lekker spellen spelen en daar hoort een goed ontbijt bij. Niet altijd zo gezond, absoluut niet. Ik probeer er wel rekening mee te houden. Maar ja, ik vind het wel belangrijk dat kinderen dat in ieder geval meekrijgen. En ik hou er zoveel mogelijk zelf ook rekening mee. Ja. Wat heb je precies gegeten? 2 boterhammen met stroop. Boterham met worst. Ik had op mijn boterham met worst en een boterham met kaas, met komkommer. 2 boterhammen met kaas en nog een rijstwafel. Een boterham met worst en nog een cracker. En is je ontbijt thuis hetzelfde of is je ontbijt thuis anders? Anders. En hoe dan? Boterham met gesmolten kaas. Gesmolten kaas? Dat is lekker. Waarom is dat zo lekker? Omdat hij dan gesmolten is en dan eet ik het brood sneller op. Een bakje yoghurt met nootjes. De worst met ei. En wat ga je vanmiddag doen? Spelletjes spelen. En wat je favoriet spelletje, heb je dat ook? Snoepappen. Omdat snoep zo lekker is. Ezeltje prik. Voetbal. Snoepappen. Ook snoepappen. Waarom vind je dat zo leuk? Omdat je dan met je hoofd in een bak water, vooral als het warm is, dan is dat fijn. Bij de Koningsspelen hoort traditioneel gezien ook een dansje. Maar meester Bram kende de nodige moeite met de danspasjes. Ik heb wel geoefend. Ik ben daar niet zo heel goed in dansen. Laat mij maar lekker voor de klas staan en de kinderen laten oefenen. Maar ik vind het gewoon heel leuk om af en toe mee te doen. Een beetje gek te doen, dat vind ik wel leuk. Maar die dansjes, nee, dat is niet aan mij besteed, nee.